Weet je wat ik wil? Mijn rugzak pakken en vertrekken. Maar waar naartoe dan? Weet ik niet. Eigenlijk lijkt mij alles wel weer mooi. Ik wil eigenlijk maar één ding. De wijde wereld in. Nederland, daar is veel te beleven.
fantastisch zijn als we dat eens allemaal konden zien. Zeker. Zeker. Laten we beginnen bij het begin. Iedereen, tas op zijn rug. Meer nemen we niet mee. Oh, en een fotostel. We moeten wel foto's kunnen maken. Anders gelooft niemand ons op school als we vertellen waar we geweest zijn. Kom op, daar gaan we dan. Maar we gaan toch zeker niet lopen? Daar word je zo moe van. Jij wil op avontuur, maar je mag er zeker niet moe van worden. Ik weet het goed gemaakt. We stappen op de fiets. Goed plan. Dit moet mij eens denken aan een liedje. Ken je dat liedje van Papa Gaai? Ha, ja, grapjas. Dan is zeker ook een Mama Gaai. Ja hoor, luister maar. Die komt er bij me.
Ach, ze doet het toch niet zo goed. Ach, Gus, het was een grapje. Om het goed te maken, ga ik met je zwemmen. We kunnen wel samen op het luchtbed. Oh nee, waar is het strand? We zijn veel te ver afgedreven. Help, help, we zijn helemaal afgedreven. Waar gaan we naartoe? Ja, jij wilde zo graag op reis. Wat nu? Wow, ik had nooit gedacht dat we zouden reizen op een luchtbed. Ik reis over land. Ah. Ik reis door de lucht. Ah. Ik reis over zee. Ah. Wie reist er met mij mee? Ik ga op reis. Zij gaat op reis. Maar ik weet nog niet hoe. Maar ze weet niet hoe. En niet met wie. En niet met wie. En ik weet niet waar naartoe. En ze weet niet waar naartoe. Ik ga op reis. Zij gaat op reis. Om vanaf te gaan. Hij is klaar om te gaan. Wie wil mag mee. Wie wil mag mee. En anders blijf je maar staan. En anders blijf je maar staan. Ik reis over land. Ah. Ik reis door de lucht. Ah. Ik reis over zee. Tas op mijn rug, tas op mijn rug. Ik ben niet bang, zij is niet bang. Ik kom heus weer terug, ze komt heus wel weer terug. Ik ga op reis, zij gaat op reis. Maar ik ben nog niet alleen. Maar ik wil met jou, zij wil met jou. Lekker overal heen, lekker overal heen. Ik reis over land, ah. Ik reis door de lucht, ah. Ik reis over zee, ah. Wie reist met mij mee? Zie je wel, ik reis over zee. Ah, wie reist met mij mee? Ach, ach, zus. Eerst eens zien wat ons hier te wachten staat. Aloha! En welkom op Hawaii! Yeah.
met je billen bloot, melk uit een keukenvloot. Je wordt vanzelf groot op een onbewoond eiland. Zijn alle dagen fijn op een onbewoond eiland. Daar gaan we binnen zijn. Geef toe, jij vindt het ook gaaf om hier te zijn? Je hebt gelijk, zo beleef ik nog eens wat. Maar hè? Hoor je dat? Wat zit hier voor vogels? Ja, en een specht. Het bos wordt ook steeds dichter. Er staan veel meer bomen en struiken. Het is niet op onze zwijgbank thuisgaan. Nee joh, we zijn in de jungle. Het is een oerwoud. Ik heb ooit wel eens gelezen dat er een speciaal aapje in de jungle voorkomt. Is dat hem niet? We gingen met een zicht, al boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor tien. We leven een zeppelin. We gingen met hem, al boven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje.
en niemand ons zien. We halen het pret voor tien. Leven zet de lucht. Televisie, vrienden, papa en mama, mijn eigen bed. Hoe zou het thuis zijn? Zouden ze ons missen? Ik weet wel dat ik thuis een beetje mis. Ja, eigenlijk zou ik ook wel eens in mijn eigen kamer weer willen zijn. Om mijn eigen fiets willen fietsen, met de hond willen spelen.
avontuur is leuk, maar thuis is ook wel erg fijn. Dan wordt dit het plan. Pak het eerste en het beste vliegtuig terug naar huis. Goed plan. Geen kameel, geen luchtbed, maar veilig met de raket terug naar onze eigen bed. En weet je wat ik nu toevallig vind? Dat wat jullie net gedaan hebben, dat vond ik ook iets om nooit te vergeten. Wat is het leuk om met de hele school, groep 1 tot en met groep 8, op het schoolplein te zijn en met elkaar het muzikaal verhaal te spelen. Wat ik vandaag heb gezien, dat is dat jullie allemaal kunnen zingen. Dat jullie allemaal mooi kunnen zingen. Dat muziek maken eigenlijk hartstikke leuk is. En daarom wil ik jullie allemaal een hele grote dikke duim of een heel groot compliment geven. Jongens en meiden, steek die dikke duim maar eens in de lucht. Want die hebben jullie dik, dik en dik verdiend.